Staatsbosbeheer is op het stuit druk dwaande om nieuwe informatiepanelen te plaatsen bij het natuurgebied de Twieslermieren. Het is voor haar een perfecte locatie. Dit gebied hier, dat is wel een heel nieuwsgierig gebied. Het is echt een uniek gebied. Het is een gebied wat eigenlijk lijkt op flanken van het Drents-Friese plateau. En het bijzondere is dat hier groenwetter, kwelwetter omheen komt. En dat zorgt voor een hele soort verschillende planten en beesten. De panelen blijven terug het hier heen gewoon staan. Maar de informatie verandert om de zoveel tijd. Deze bordjes is maar de peel in de groen, die bloedt steen. En de paneeltjes zelf, de dekplaat, die kest er ouw heli. En ik heb op de computer heb ik een speciaal programma waar ik het paneel samenstellen kan. Dat print ik dan uit, plastificeer ik en dat doe ik er dan weer onder. En ja, zo kan ik eigenlijk per seizoen wisselen met informatie over planten, beesten, het gebied zelf. En zo proberen we de mensen toch zien te laten hoe bijzonder die natuur hier is. Het bordje is vaak opdeeld dat er eerst wat generale informatie over is. En op een gegeven moment dan wordt er een plantje of een bepaald beest wordt er uitpikt. En daar worden dan weetjes over verteld. Dus dan stiet er een kopje, wist je dat? Bijvoorbeeld, wist je dat een ree een van de weinige beesten in Nederland is, maar een vertraagde dracht. In de winter dan zet er zijn embryonale groei zetten ze stop. En eigenlijk is dat in januari, februari. Eind maart dan begint dat embryo weer te groeien en dan wordt er in mei en juni een keltje geboren. Op dit stuit staan er 9 infobordjes klaar. Deze bordjes zijn voor bezoekers makkelijk te bereiken. Er zijn verschillende wandel- en fietsroutes in het gebied en ja, daar sluit het eigenlijk een beetje bij aan. Hier aan de kruising van de Oude Diek, dat is eigenlijk wel een beetje een startpunt. Er zijn parkeerplakjes, er leidt een vlonderkijkhut en er leidt een kijkhut aan de andere kant. En ja, eigenlijk willen we de meeste niks aan boordje, dat valt natuurlijk wel op. Dat is daar even een hindernis en dan kan ik de informatie over het gebied krijgen. Het kan bijvoorbeeld een route wezen, het kan een fietspad wezen. Ja, het kan van alles wezen. En het leuke is dat het dus wisselen kan met deze bordjes. Bij de vogelhutten van Staatsbosbeheer bieden ze informatie aan wat aansluit bij het seizoen. Daarnaast is voor elsenien een heel soort te zien. Nou, in deze tijd is het de tijd van de wintergasten. Gewassen die kerst nou bijvoorbeeld zien. Dus in dit gebied, in de Mieren, kerst in de rin van het jaar zijn 240 verschillende vogelsoorten zien. Dat is bijna de helft van alle vogelsoorten in heel Nederland. Dus ja, dan pikken we er zo en dan eens een soort uit en daar vertellen we dan wat door.